Het Nationaal Vervoerbedrijf, NVB, is in het leven geroepen door de staat omdat openbaar vervoer staatszorg is. Niet ieder is in staat om de tarieven van de particuliere bussen te betalen. Het Nationaal Vervoerbedrijf onderhoudt ongeveer 120 trajecten. Kijk, ik heb mijn eigen auto, maar toch, ik woon bij Wijknaarzee, hè. Daar neem ik, stop ik mijn auto op de hoek of zo doen, ben ik thuis, dan kom ik met deze bus. En vind ik echt goed, want ze zijn goedkoper dan die anderen. Weet je, dus daarom hoor ik van die NVB-bus. Alleen ze moeten meer bus zetten, want alleen maar twee bus. En die komt, je hebt van 8:30 en dan heb je 10:30 en 10:30. Ja toch? Tot, laat maar zeggen, 5:00 is die laatste bus. En na dat kan je niet meer kunnen als je geen vervoer hebt op weg naar zee. Dan moet je gewoon met je eigen vervoer komen. Maar ik vind die weg naar zee best goed. Om meer laat te komen, weet je, tot 10:00 avond, net als die andere. Want die andere die rijdt tot 10:00, 11:00 avond. Dan weg naar zee 5:00. Prijs, zowel dingen. Van in de stad naar Albina. Maar soms vertragen ze onderweg en zo. De afdeling operationele diensten houdt zich bezig met de totale operatie van openbaar vervoer te land en water in Suriname. Per maand vervoert NVB 300.000 passagiers landelijk. Zeker zijn er vernieuwingen plaatsgevonden. Als we kijken naar de units die we hebben in de verschillende districten, ten aanzien van de behuizing. We hebben dat opgevoerd, want in het verleden deden onze werkzaamheden vanuit verschillende locaties. De huisvesting in alle nagenoeg de districten zijn in orde nu. Dus dat is ten aanzien van die institutionele versterking. Je moet een goede werksfeer hebben om het werk naar behoren te kunnen doen. En verder zijn er trainingen, we verzorgen trainingen voor onze mensen. Omdat eigenlijk we moeten professioneel opereren. En de mensen moeten van tijd tot tijd de juiste, de laatste, de recente informatie hebben om het werk naar behoren te kunnen doen. De mensen moet je kunnen ontvangen, de passagiers moet je goed kunnen afhandelen. Al dat soort zaken, klantvriendelijkheid, al dat soort zaken hebben we in ons pakket. De NVB is niet alleen operationeel in Paramaribo, maar doet het heel land aan. We hebben boten op Atjoni die alle dorpen doen, aandoen tot Asidonghopo. En het laatste dorp van boven Suriname. Verder hebben we boten aan de Kotika-rivier, de Marowijnen. We hebben Marowijnen-rivier zelf, hebben we twee boten. Alle boten van NVB varen conform de richtlijnen van de MAS. Dat betekent iedereen moet voorzien zijn van een vest, zwemvest. De boten moeten gekeurd worden, jaarlijks worden de boten gekeurd. Er moeten reddingsboeien ook aanwezig zijn in de boten. En al die voorzieningen, de buitenboordmachine, moeten in een A1 conditie zijn. Dus niet dat wanneer je in een waterval bent, dan valt die motor uit. Dat is gevaarlijk. Dus al dat soort zaken, die keuringen vinden normaal plaats. Ik vind het wel goed dat er staatsbussen zijn, maar Ik ondervind er geen oponthoud aan. Ik weet precies van als ik in de staatsbus zit, ik vertrek zo'n tijd, ben ik zo'n tijd thuis. Ik betaal 1,10, maar er zijn nog hogere tarieven. En ik vind het wel erg. Soms ga ik ook met de PH. Dat is 2,50 geworden en dat is wel duur. Daarom neem ik dan die NVB. Het is wat goedkoper voor mij. Je stopt op bus. Dat je kon naar bus. En zolang een passagier kon naar bus, een chauffeur is verplicht voor die passagiers een toegangsbewijs, zo'n zitplaatsbewijs noemen we dat. Dan moet de passagiers betalen. Wanneer de passagiers wil uitstappen, de passagiers door op plaats van bestemming, dan soms bepaalde bussen hebben schel, maar de meeste hebben niet. Dus dan een passagier, ik ga aan chauffeur halten. En dan stopt de bus. En dat passagier is zakken. Maar zou het hier gebeuren, dat passagier stapt uit, dat hij langer een kaart bakken als chauffeur. En dat is verkeerd.
omdat hij te igi a chauffeur a carta baka, de a chauffeur o sera carta die wan eerst volgende passagier. En wat gebeurt er aan het eind van de dag? De a chauffeur e mek een kas op, de aladen te veel sa a serie aan carta, amoni dat hij a chauffeur e hora mon dat hij. Terwijl die gelden, de moest kong na NVB. NVB e verreken aan het eind van de maand, hij verreken naar een bushouder. Dus als saldo, dat wordt betaalbaar gesteld. En alle inkomsten aan kaarten is voor NVB voor garandeer dat dienst gomoren fara. NVB rijdt met de tijd. Zodra de tijd daar is dat die bus moet vertrekken, al is het met 2 of 3 passagiers, NVB rijdt uit. Omdat onderweg staan er passagiers die wachten op de bus. Ze weten tegen zo'n tijd komt die bus langs, waardoor zij over die bus kunnen beschikken om de plaats van bestemming te kunnen bereiken. De NVB hanteert sociale tarieven welke ver beneden de particuliere sector zijn. Informatie over de diensten en vertrektijden kunt u vinden op de website van de NVB www.nvb.sr. Tot zover deze aflevering van Belicht. Tot de volgende keer.